Van sommige dieren weet je het van tevoren. Het gaat lastig worden om ze te zien. Kleine, zoals de hermelijn en de boommarter. Maar ook de bever, de otter en de wielenwaal, die hoor je alleen. En de das, nou, ik denk dat ik die vaker niet dan wel gezien heb. Totdat we naar Maasheggen gingen. Oh, koetjes. Vanaf nu stil zijn. Daar ligt de burcht. 50 meter verderop. Vanaf dit moment moeten we stil zijn. Wij gaan het bos in naar een burcht van meer dan 100 jaar oud. Die meidogen. Ze komen daar naar buiten. Of daar. Dan heb jij het beste zicht. Zet ik eerst even de camera's neer voor jullie. Deze burcht bijvoorbeeld ligt perfect. Op een heuvel, aan de bosrand, direct naast een heel mooi weiland vol regenwormen. Ja, ze komen hun burcht uit. En hoe? Niet eentje die er meteen weer vandoor gaat. Nee, een hele familie. Willy vertelt me dat dit allemaal volwassen dieren zijn, maar dat ze nog heel lang speels blijven. Een paar hebben een aparte kleur, niet zwart-wit, maar rood-bruinig. Dat kan met de grond waarin ze leven of met hun leeftijd te maken hebben. Wel heel bijzonder in ieder geval, dit zie je bijna nooit. Elke familie heeft zijn eigen geur. Onder hun staart hebben ze een geurklier en daarmee wrijven ze elkaar in. Zo maken ze hun eigen, unieke familiegeur.